Op mijn opleiding leer ik vooral het theoretische gedeelte van de elektrotechniek. Zoals weerstandswaardes berekenen, voltage berekenen, ampères berekenen. En zo een hele puzzel eigenlijk. Als elektricien is het vooral heel belangrijk dat je goed met je handen kan werken. Als je echt onhandig bent, dan is handenwerk sowieso niet echt iets voor je. Maar wat ook zeker een hele belangrijke factor is, dat je er toch wel bij na blijft denken. Er komt toch een hoop meetwerk bij. We zijn hier vandaag bezig met lijnenwerk aanbrengen in de wanden, zodat de elektra allemaal op de juiste plek komt te zitten. En betreft het, gaat het om deze wand, waar verwees dat naar een detail. Komt dat dan een kleiner gat of moet dat hetzelfde? Nee, dat mag niet. Dat kan niet met een doos uitgevoerd worden. Als elektricien moet je verstand hebben van schakelingen. Je moet weten hoe je een leidinginstallatie op kan bouwen. Welk draadje voor wat is, om het zomaar te noemen. Van mijn opleiding vind ik zeker het praktische praktijkgedeelte het interessantst. Ik werk ook het liefst met mijn handen. Ik zie Max voor me als een zelfstandige monteur die zijn vak verstaat. Die makkelijk wat aanneemt en leergierig is, dus met Max komt het wel goed. Klikkie. En klikkie. Ja, wat ik nu wel moeilijk vind is als ik dingen voor het eerst doe, zoals een apparaat aansluiten of een nieuwe installatie maken, is dat ik nog niet alle symbolen herken. En dan kom je dus eigenlijk al niet uit. Maar gelukkig heb ik hier Lennart lopen en die kan het mij allemaal mooi uitleggen. Ja, ik vind het altijd wel leuk en mooi om te zien hoe dan toch uiteindelijk alles op zijn plek is gekomen. En hoe dan uiteindelijk alles werkt. Dat geeft wel een goed gevoel. Nou, ons lichtje gaat uit, maar hier blijft hij voorlopig nog wel even branden. Kom op, we gaan.